zijn dus hier in Donkerbroek bij de Stichting Steractie Donkerbroek. En we zien hier ongeveer 900 liter snet. Wat een hitte, jong. Dat wint dan Thomas Jan, dan de jetten in de shuttle en dan komt de kok en die gooit de wetter op. En dan staan die de hele nacht in de werk en overdag ik. En dan komt die Fred Jan en dan komt de moeder 6 en dan zetten ze de stoom erop. Dan zit die hele massa, die gaat de hele nacht, bloedt dat mooi in beweging dus. En dan wordt het dus nog volle keren. Want ooit zien we nog wel eens een keer dat er als je wat jetten hier die dus net helemaal, alles op wat ouder weer. De kwaliteit, dan hier wel eens wat problemen om dat geer te krijgen. En dat is nu dus helemaal opgelost op deze manier. Ja, de supermarkt is zorgt dat we echt goede kwaliteit jetten krijgen. Ja. En dan ga je je nijwerk. Want dat is niks beroerder als je bij snet nijwerk gaat. Voorheen, maar dat al die prijs neer te krijgen, dan zei dat weer een hele gigantisch. Ja, dan moesten we steeds bij de huizen, bij de bejaarden, en daar gaan ze hierappels heen en daar gaan ze siepels heen. En die zitten ze met bij de buurvrouw of drie buurvrouw. Mij kwam het speelkleed met. Wat moesten de jongens wel wij helpen? Dat is weer een heel georganiseerd. Ja, dat weer dat. En dan zagen ze zelf prei en iedere keer weer het prei goed en de andere keer pat verdikken. Het Fries, we kunnen prei natuurlijk doen krijgen. Ja, dat hing je dan ik nog. Ja, zulke problemen ga je niet dan. Daar ben je nog oorlog van oud. Ja. Er zit in 20 kilogram gesneden prei, 90 kilogram aardappels geschild, 110 kilogram hele erwten, een halve kilogram peterselie, 10 kilogram knolselderij gesneden, 30 kilogram uien en 50 kilogram splitterwten. En dan komt er nog een keer 40 kilogram spek. Zo, gaan we die banaan. Alsjeblieft. Een liter, hè? Alsjeblieft. Eentje. Dat zijn niet. Help mij zulke dikke eaters. Dat is in de kaart erachter. Dankjewel, ja, zei je dat. Dat is wel vrolijk. Doei. We rijden 34, 40 kilometer. Ja. En dat, we zijn al 2 jaar in Luxemburg geweest. Ja, dat was een heel lang rijden, maar geleerd, hartstikke leuk. Hoe lang doe je dat nu? Nou, dan hebben we 3 weken vooruitgelopen heen en weer. Ja, dat was hartstikke leuk. Nou, we hebben vakantie. Ja, even vakantie, rustig aan. Die krijg ik wat oor in oor. Ja. Dat luidt iets wel. Net een Niet burgerlijke. dat burgerlijke, nee, daar hoor ik niet van. Iedereen gaat met een caravan voort. Nou, dit is volle mooier. Maar een caravan, ik zoek het wel. Wij gaan nu eigenlijk op vakantie en dan weten wij al waar we heen gaan. Dan ben we verderop en dan zijn we links op rug en dan vind ik het wel lekker. We weten nooit waar we heen gaan. Je let je hem lieden terug het paard. Ja. Net terug het doel. Ja. En dan, het is hartstikke mooi, Bentrol en 10 kilometer verderop ben ik al op vakantie. Ja, schitterend. Hoe reageren de meesten erop onderwijs? Ik soms dan rond de hele camping uit. Dan komen we aanzetten en dan rond de hele camping uit en dan ben we dat jongens leid aan het praten.
ja, iedereen komt langs de Sjen. We worden soms ook wel heel vaak voor echt zigeuners jongen. Dat mensen net weer, nou, ik vind wel een soort vooroordeel soms zeggen. Ja. Ja, Hoe bedoel je? Nou, dan hebben we dan, nou, ik ga er rond werken heen en dan zeggen men, dan breng je de hele spul en dan heb je een strutje en dan, nou, dan komt tafeltjes eruit en we zitten te eten en dan zoals die meisje naar buiten scharrelen en die door dan de deur op slot van de auto en dan met buitensgut wat op de strut en, nou, en dan ga je weer in huis zitten. Haast vijandig dus. Ja, nou kleer, dan heb ik wel dat het een beetje verschil is tussen dat ik mijn caravan niet mooi van misschien en dat is het, ja. Wat is er nou het mooiste plakje van deze caravan? Mijn bed. Ja, het is een mooi romantisch antiek bed. En ja, dat is gewoon een heel lekker bed. Mooi bed. Wat het wat om daarin te sliepen. Ben wij net wat te liets voor een familie met 5 mensen? Vroeger waren ze een hele grote gezin erin. En dan moest 4 bouwken sliepen. Nou, dat had ik wel weer wat. Ik vind de been prachtig. Dus Nog wel. nog wel. Ja. Nou, skielik misschien een tintje. Of misschien was het dan wel iets met mij. Dan schaam je zich misschien wel. Dat zullen we dan niet hoor. Piepo de kleine Mamalu, reizen naar de wereld tegen. Piepo de kleine Mamalu, reizen aan je toe. Ja, die woont je hobby, maar we doen elke keer wat. En ja, echt, het is een hobby ik. En het is, je cape iets en dit houdt je waar ik altijd weer. Had ik een caravan cape die is binnen hier, had ik de eerste week mijn fucking in de lauska, het deed er al niks meer werk in principe. Dus, en elke kwast die keer overstreek, ja, hij had altijd meerwaarde. Ja, Wat kost het zo'n wijn ongeveer? dat doe ik net te zeer wat ik gekker voor jou. Dat ik gewoon, ja, ze worden steen voor 34 euro de cape. Ja, en dan weet je nou wat je hebt, want het is hard. Wat zou je hem kwijt willen? Nou, zei niet. Nee. Ik zie het altijd met z'n mij erbij nemen. Nou, dat Ja. doet niet. Maar als jij komt en je haalt zo die heel, dan kan ik er wel eens uitstappen, maar dan met Ik net. zei ik het maar, dan leren met mijn houden. Ja.